Vandaag laat ik je 5 cadeautjes zien die je zelf ook wil hebben. Speciaal voor in de zomer. Want op vakantie heb je ze pas echt nodig. Ze zijn duurzaam en handig. Ik ben Petra Eringa en ik heb altijd goede cadeauideeën. Volg me voor tips en inspiratie om jouw cadeaus net even beter te maken. Tip 1. De waterfles. Hier kan niemand meer zonder. Deze hou je de hele dag in de buurt, zeker in de zomer. Voor op zomervakantie in een warm land, onmisbaar. En met een logo erop gaat jouw merk letterlijk mee op reis. Maar kies er vooral eentje waar je met plezier naar kijkt. Ten slotte neem je de fles de hele dag met je mee. Dus daarom liever eentje waar je echt blij van wordt en een mooi ontwerp heeft. Tip 2. De powerbank. Op een reisdag is er vaak urenlang geen stopcontact in de buurt. Terwijl jij juist je tablet, telefoon, e-reader of oordopjes hard nodig hebt. Dan ga je heel blij zijn met deze powerbank. Een lifesaver om mee te nemen. En ook nog eens een cadeau dat je makkelijk kunt laten bedrukken. Tip 3. Laadkabels. Laadkabels gaan altijd stuk na een tijdje of je vergeet ze mee te nemen naar je vakantieadres. Zo'n 3-in-1 setje is dus een heel welkom cadeautje. Voor telefoons, tablets, speakers, noem maar op. Klein, praktisch geschenk dat je kunt bedrukken en wat dagelijks van pas komt. Tip 4 mag niet ontbreken natuurlijk, de hammamdoek. Mijn persoonlijke favoriet. In het vliegtuig gebruik ik hem al. Als dekentje of als kussentje. En op vakantiebestemming als handdoek, strandlaken, picknickkleed of omslagdoek. Multifunctioneel, makkelijk mee te nemen en goed te bedrukken. Tip 5 is een opvouwbare tas. En wat zo leuk is dat er een koelvak in zit. Je neemt hem natuurlijk makkelijk mee in je koffer. Gewoon plat. En hier kun je dan je broodbakje, je lunchbakje in doen. En een lekkere mocktaildrankje. Nou, hammamdoek erin en je bikini. En daar ga je, op naar het strand. Al deze zomergeschenken zijn duurzaam en met liefde uitgezocht door ons. En je kunt ze ook na je vakantie nog goed en lang gebruiken. Mijn favoriet weet je nu, maar waar zou jij voor kiezen? Deze producten vind je ook in onze webshop. Dus wil jij je medewerkers verrassen met zo'n fijn zomercadeau? Check purelabels.nl.